Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We gaan na de reclame even in op het werk van de Curaçao Sea Turtle Conservation. Belangrijk werk, daar meer aandacht voor. Maar eerst het belangrijkste nieuws uit Curaçao. Man raakt gewond bij arrestatie. Gisteren heeft het arrestatieteam een 24-jarige man gearresteerd in de Caya Metrologico in Cerro-Papaya. De man wilde niet meewerken aan de arrestatie. Er volgde een schietpartij, tenminste. De politie heeft schoten gelost en de man is aan beide handen gewond geraakt. Uiteindelijk kon hij wel opgepakt worden, maar moest voordat hij de cel in kon worden behandeld in het ziekenhuis. Het gaat allemaal om een moord die gepleegd is op 19 mei van dit jaar in de Caya Nubia, eveneens in Cerro-Papaya. Na de arrestatie heeft de politie nog verschillende zoekingen gedaan in de Caya Metrologico. Ruim 33.000 kilo aan producten vernietigd. We hadden het er eerder in een eerdere uitzending van Extra Journaal al over. Bij United Sugar Company waren heel veel producten aangetroffen die ver of even over de datum waren. Het gaat onder meer om juice, suiker, hondenvoer en heel veel zakken kattenvoer die in plastic zakken zonder datum is geplaatst. De meer dan 33.000 kilo producten zijn vernietigd bij landfill bij Malpais. Ruggenaat, voorzitter Raad van Toezicht PCN. De voormalige minister van Curaçao, Etienne Ruggenaat, is benoemd tot voorzitter van de Raad van Toezicht van het Stichting Pensioenfonds Caribisch Nederland. Dat werd vanochtend bekend en er is een uitgebreide onderzoek heeft er plaatsgevonden door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Daarbij is onder meer gekeken naar de deskundigheid en de betrouwbaarheid van Ruggenaat. In de raad zitten momenteel oud-gezaghebber van Bonaire Herbert Dommercassé en oud-ambtenaar bij het ministerie van Binnenlandse Zaken Kees Maas. Zoals gezegd heeft het onderzoek naar Ruggenaat enige tijd in beslag genomen, maar volgens de Centrale Bank is hij volledig geschikt voor de nieuwe baan. Koperdieven brengen schade aan. Koperdieven hebben gisteren bij de Caya Djembe heel veel schade aangelicht bij een elektriciteitshuisje. Ze hebben de koper gestolen en daarmee heel veel problemen met de elektriciteitskabels veroorzaakt. Maar het ging de dieven enkel om de koper, niet om de schade die ze hebben verricht. Uiteindelijk moet er nu worden gewerkt om te zorgen dat alle appartementen weer gewoon stroom hebben. 4 jaar cel voor jonge honkballer. Een 19-jarige honkballer is gisteren veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Hij is veroordeeld vanwege een overval en mishandeling van een teamgenoot. Het is een lang verhaal waarbij de dader zegt dat het latere slachtoffer hem eerder had proberen te verleiden tot seks. Hij was daar boos over geworden en heeft uiteindelijk samen met iemand anders de man meegenomen naar een verlaten huis, heeft hem daar mishandeld en onder bedreiging van een pistool heeft hij al zijn kleren weggegooid. Hij is met 2 telefoons, met een horloge weggegaan en heeft hem gedwongen 500 gulden te geven. De man is dus veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Ongeluk op de Cerro-Loraweg. Bij een ongeluk op de Cerro-Loraweg is een auto tegen een motor aangereden en daarna met zijn auto tegen de muur. Zowel de chauffeur van de auto als de motorrijder raakten daarbij gewond. Ze moesten allebei naar de nooddienst, naar de eerste hulp van het ziekenhuis. De politie onderzoekt verder de zaak. De schade aan de motor en aan de auto is groot. Diefstal auto-onderdelen in de Hoogstraat. Het is bijna niet voor te stellen, maar toeristen hebben met een huurauto wel een heel bijzonder verhaal beleefd. Ze gingen in de Hoogstraat parkeren, gingen daarna eten, de buurt verkennen en toen ze terugkwamen was de hele voorkant van de auto eruit. Bumper, lampen en heel veel onderdelen. Dat moet op een hele korte tijd gebeurd zijn, maar vooral opmerkelijk is het omdat het op klaarlichte dag is geweest. De politie, net als alle andere zaken van autodiefstal, onderzoekt de zaak. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we terug met meer nieuws. Back to style.
KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, Wi-Fi dongle de Digicel, com anya de data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás de bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mais informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. In de media verscheen vanochtend het bericht dat er een zeeheffing, een strandheffing, zou worden geïntroduceerd. Daarvoor zouden vergevorderde plannen zijn. En het zou niet gaan om een klein bedrag, maar in totaal zouden toeristen die vaker tijdens hun vakantie gebruik willen maken van zee, strand, binnenwateren 100 gulden moeten betalen. Dat klinkt weinig aantrekkelijk voor het toerisme en de minister die nu verantwoordelijk is voor natuur en milieu, dat is minister-president Kilbar Pik-Pisas, heeft direct gereageerd via sociale media. Hij betreurt het dat er een bericht in de media is verschenen die alleen nog maar gebaseerd is op een intentie om te praten met degene die daarover gaan. Er is geen landsverordening, zoals in de krant werd gemeld, en er zijn ook nog geen besluiten genomen, maar gekeken wordt of het mogelijk is, net als andere landen, belasting te heffen op het gebruik van zee en strand. De minister-president zegt dat het heel vervelend is dat dit beeld nu naar buiten is gekomen. Dat het zo naar buiten is gekomen dat het alleen maar een negatieve connotatie heeft. En hij hoopt op termijn meer uitleg te kunnen geven. Maar volgens hem is er ook nog heel veel overleg nodig voordat het zover is. Dan gaan we over naar de Curaçao Sea Turtle Conservation. We hadden gisteren een interview met Art Vreugdenheel van deze organisatie. Want de Curaçao Sea Turtle Conservation is bezig in samenwerking met de Jefferson University in Amerika met een groot onderzoek naar kanker bij zeeschildpadden. Daarvoor zijn onlangs alle zichtbare zeeschildpadden gevangen en die hebben transmitters in hun hoofd gekregen, zodat gekeken kan worden waar ze eten. En het heeft allemaal te maken met een ziekte die er bij de zeeschildpadden is. We vroegen Art Vreugdenheel waarvoor het onderzoek precies is. Helaas hebben we te maken met 2 grote outbreaks van fibropapillomatose, FP. Dat is een herpesvariant die bij schildpadden leidt tot dodelijke tumoren wanneer je er niks aan doet. We hebben hier op Curaçao een hele grote uitbraak daarvan, eigenlijk 2, noordkant en zuidkant. En we zijn op dit moment aan het uitzoeken wat eigenlijk de stressoren zijn waardoor deze schildpadden zo ziek geworden zijn. Dus hebben ze iets verkeerds gegeten of binnengekregen of weten jullie dat nog niet? Ja, uiteindelijk is het waarschijnlijk dat. Er is nog heel veel niet bekend over deze ziekte. Humane herpesvarianten die worden natuurlijk onderzocht. Want ja, het is belangrijk om voor ons mensen de veiligheid te garanderen. Voor dieren ligt dat helaas wat anders. Er zijn heel weinig middelen ook voor. Dus we zijn heel erg blij met deze mogelijkheid die we nu hebben in de samenwerking met deze Amerikaanse universiteit. Om onderzoek te doen naar deze stressoren. De professor Manuela is ook gespecialiseerd in stressoren. Dat zijn we aan het uitzoeken. Even heel simpel uitgelegd. Bij mensen is het zo, die koortslippen, de herpesvariant, die krijg je op het moment dat je verkeerd eet, een tijd ongezond leeft, stress hebt door relatieproblemen, school, wat dan ook. Of zoent met iemand die het al heeft. Zoent met de verkeerde. Nou, dat zijn allemaal dingen die de schildpadden niet hebben. Nee. Ze gaan niet naar school, ze hebben geen relatieproblemen, er wordt niet gezoend. Ze hebben zelfs geen lippen. Ze hebben een harde kaakrand. Het probleem is dus dat bij hun die uitbraken die komen op de ogen, in de oksels, de wekendelen. Ja, en ogen, je kan je voorstellen, als die dicht komen te zitten, dan is dat heel snel einde verhaal voor ze. Want ze kunnen gewoon hun voedsel niet meer vinden, zien predatoren niet meer. Maar het werkt hetzelfde als bij mensen. Als de weerstand te ver naar beneden gaat, dan ga je die drempel over en dan bam, klapt het eruit. Dat gebeurt bij onze schildpadden hier en dat zijn we aan het onderzoeken. Wat zit er eigenlijk op het menu in deze restaurants wat hun dan zo ziek maakt? Dus we moeten uiteindelijk weten waar ze fourageren. Dan kunnen we vervolgens het zeegras gaan onderzoeken, want dat is wat ze eten. En daarmee bepalen wat dan dus specifiek de stressoren zijn. En dan is de vervolgvraag, kunnen we daar iets aan doen? Ja.
Volgens Vreugdehil is 80% van de gevangen dieren ziek, van kleine tot grote tumoren. Het gaat dus om een hele grote uitbraak van deze ziekte. Hij verwacht binnen 3 weken voldoende data te hebben om verder te kunnen gaan. Dan worden ook de transmitters weer van de schildpadden afgehaald. Is er bloedonderzoek gedaan en dergelijke. Maar wat dan behandeling is waarschijnlijk kostbaar. En het is de vraag of er voldoende geld is om deze dieren daadwerkelijk allemaal te behandelen. Ja, het is nu even zoeken van wat gaat hier uitkomen en wat kunnen we het beste doen. Maar de tweede vraag is, gaan we middelen hebben om hier iets te doen? En de vraag die daarachter ligt, en onderzoek is natuurlijk super belangrijk, maar ik zet op dit moment met ons team al deze zieke dieren terug in zee. Maar we staan soms met de tranen in onze ogen. Dat je Ze gaan het niet redden. Ja, zij worden niet beter doordat wij er een transmitter op plakken. Uiteindelijk zullen we moeten zorgen dat die beesten gezond worden. En dat betekent hun habitat verbeteren. Dus onderzoek doen van wat moet daaruit. Maar tegelijk ook de dieren die nu ziek zijn behandelen. En ja, dat kost zo'n 4.500 gulden per dier, afhankelijk van hoe ziek ze zijn. Die middelen hebben we op dit moment niet. We hebben zeker wel mogelijkheden. Onze dierenarts hier op het eiland, Odette Doest, een van de dierenartsen, maar zij is gespecialiseerd, heeft al heel wat van deze schildpadden geholpen. Maar zij kan het ook niet voor niks doen. Dus, als mensen kijken, kunnen ze contact opnemen met? Ze kunnen via de Facebook of de Instagram van Sea Turtle Conservation Curaçao kijken naar wat wij doen. Dan hebben ze het beeld bij dit verhaal. En daar staan ook de mogelijkheden bij om te doneren aan onze organisatie. Laten we hopen dat veel mensen er gebruik van maken, want ze zijn onlosmakelijk met Curaçao verbonden natuurlijk, de schildpadden. Ja, het zijn sowieso fantastische dieren en gelukkig worden we ons ook steeds meer bewust. Het is voor ons een hele andere manier van denken, maar de economische waarde van deze dieren, het toerisme. Er zijn zoveel toeristen die echt specifiek voor de schildpadden hier komen. Het zou zo jammer zijn als we dit kwijtraken, gewoon doordat we niet vlug genoeg anticiperen op ontwikkelingen. En we hebben ze nodig in zee. Het zijn de vuilniswagens van de zee. Het is niet alleen de schildpadden. Op het moment dat de haaien en de schildpadden in aantal afnemen, zullen de koralen ook in aantal af gaan nemen. Wordt ons mooie blauwe water groen. En dan raken we een heleboel van onze toeristische attractiviteit. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Als u op Facebook Access Journaal bekijkt, kunt u ons alsjeblieft volgen. Als u het op YouTube bekijkt, kunt u ons alsjeblieft op ons abonneren. Wij zijn er morgen weer met het laatste nieuws van de week. En dan zien wij u daarna graag weer terug. Het allerbeste, tot ziens, dag.